Ondanks miljarden euro's extra voor defensie lukt het Nederland ook dit jaar net niet om de NAVO-norm van 2% van het BBP te halen. 21,4 miljard staat er op de defensiebegroting en die wordt vanmiddag in de Tweede Kamer behandeld. We gaan erover praten met Annemarijke Pot en die is Tweede Kamerlid voor D66. Mevrouw Pot, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, we halen net die 2% niet, hè? 1,95%. En dan zou je zeggen, nou ja, dan zijn we er toch bijna. Prima. Ja, nou ja, dat klopt. We moeten natuurlijk echt heel snel naar die 2% toe. Hè. Dat hebben we beloofd en het is ook hard nodig. De wereld is een stuk veranderd de afgelopen jaren. Ja. En er gaat heel erg veel geld ook naar Oekraïne, naar militaire steun naar Oekraïne. En die telt niet mee in die 2%. Dus dat scheelt natuurlijk ook nog wel echt heel erg in die uitgaven. Ja, en als je dat erbij optelt, komen we ruim over die 2% bij elkaar. Komen we ruim over die 2%. Maar die telt niet mee. Dus we zullen echt ook nog een pootje bij moeten zetten om snel naar die 2% te komen. Ja, nou is het zo dat in het verleden heb ik ook wel eens met uw partij gesproken. Dat was echt wel 2%. Ach jongens, dit is allemaal niet zo belangrijk. Dit is echt gewoon ingegeven. Door die veranderende situatie in de wereld, door de oorlog in Oekraïne. Ja, nou, dat is ook niet zo gek. Kijk, er is echt wel wat aan de hand natuurlijk. Ik kan me voorstellen natuurlijk dat het bij niet iedereen meer iedere dag op het netvlies staat. Maar de veiligheid van Oekraïne is natuurlijk uiteindelijk heel bepalend voor de veiligheid voor ons in Europa. Poetin gaat niet stoppen bij de grens met Oekraïne. Nee. En het is dus uiteindelijk ook heel belangrijk voor onze eigen veiligheid. Dus dat zal ook echt een groot onderdeel van het debat zijn vanavond over de begroting. Ja, als we naar uw partij kijken, dan denk ik dat u ook zegt van nou, we moeten kijken of ook defensief in Europa iets kunnen optrekken. Wat we al doen, hè? We hebben met Duitsers hebben een goede optrek. We hebben tankbataljons, delen we. We delen met Belgen allerlei zaken. Allemaal leuk en wel, maar het kan nog groter. Een Europees leger, daar is binnen deze 60 kringen ook nog wel eens over gesproken. Dat is toch veel makkelijker als je als Europa gezamenlijk die 2% NAVO-norm haalt? Zeker. Nou ja, goed. En dat is natuurlijk inderdaad ook de reden dat wij altijd pleiten voor samenwerking in Europa. Ja. En ik denk dat we daar nog veel meer kunnen doen om dat op een goede manier te doen. Dus een van de voorbeelden die we de afgelopen tijd hebben gezien is dat de minister afspraken heeft gemaakt met onder meer Polen en Duitsland om afspraken te maken om troepen en materieel makkelijker te verplaatsen richting Oost-Europa. Nou, dat is natuurlijk heel relevant nu. En ja, wij zouden als D66 heel graag zien dat we noemen dat eigenlijk een soort militaire Schengenzone, hè, dat we die gaan uitbreiden. Ja. Want het is natuurlijk heel relevant om te zorgen dat we mensen heel snel kunnen verplaatsen. Ja, het is cruciaal dat sowieso meer dan die 21,4 miljard naar de begroting van Defensie gaat. Ja, zeker. En vooral ook dat we echt langdurige steun aan Oekraïne geven. Want dat is, ik denk dat we praten daar veel over, maar het is toch natuurlijk, de winst van de PVV is echt ook in Moskou met een hoop gejuich herhaald. Dat is een soort cadeautje voor Poetin. En dat moeten we natuurlijk niet hebben. Dus wij willen vanavond ook echt zorgen dat we echt ook binnen die hele Kamer steun krijgen voor die langdurige militaire steun aan Oekraïne. Echt voor onze eigen veiligheid ook. Ja, nou is een van de dingen, de redenen waarom we die begroting niet halen, die 2%, ligt in het feit dat we een personeelstekort hebben. En dat is natuurlijk eigenlijk een beetje van de gekken. Dat moet toch oplosbaar zijn als je goede salarissen betaalt. Nou, dat gaat tegenwoordig vrij aardig. Hoe is dat probleem verder op te lossen? En gaat u daar nog iets over zeggen of geld voor allokeren om te zorgen dat je dat personeelstekort opheft? Ja, nou gelukkig zijn er net inderdaad nieuwe afspraken over arbeidsvoorwaarden gemaakt binnen de krijgsmacht. Dus dat is, mensen zijn er heel erg op vooruit gegaan en dat is ook echt heel erg nodig. En we zien natuurlijk een groot personeelstekort, breed natuurlijk, hè, door heel Nederland in allerlei sectoren. Zeker. En dat geldt bij Defensie niet anders. Wat wel vrij uniek is voor Defensie is dat slechts 18% van de mensen die bij Defensie werken zijn vrouwen. En op het moment dat je natuurlijk de vijver wat groter maakt, dus je zorgt dat natuurlijk wat meer vrouwen geïnteresseerd zijn in Defensie, dan trek je ook meer mensen aan. Ja. Dus het zou mij heel goed lijken om ook daar op in te zetten. En ook over te praten, bijvoorbeeld met vrouwen die nu dienen in de krijgsmacht en wat we voor hen kunnen doen om te zorgen dat Defensie ook voor hen een aantrekkelijke werkgever is en blijft. Ja, precies. En dus meer vrouwelijke collega's krijgen. Ja, dat lijkt me een heel goed idee. D66 Kamerlid Annemarijke Pot. Ook Bas van Werven vind je in de BNR-app. Ja, je kunt live naar mij en Iwan luisteren tijdens de ochtendspits. Je krijgt een melding van Breaking News. En niet alleen onze podcast Ochtendnieuws, maar alle BNR-podcasts vind je in de app. Download nu de gratis BNR-app en blijf scherp.